Gefeliciteerd. Ja. Fiets maar in het slee. Hey! Hoe doet Jara het, Lois? Doet ze wel haar best? Laat maar op, ik laat je. Oh, doe les het op. Oh, dit is echt leuk. Jara! Just Jara hoor. Zit er. Goeiemorgen, een nieuwe dag en nieuwe vlog. Ildo is alweer druk onder knutsel, want ja, Siep, uw beste kameraad is Joert. Of nou, nee, is net Joertje, die is Jitje West, hè? Maar hier neemt Joert taart maar weer. Nou, we zijn dan maar even een mooie tekening, meidje, hè? Maar Siep komt hier. Nee, net hier. We gaan nee, achter daar. Bij de koffie. Maar Famke zou toch hier komen? Dat zou ik correct vertellen. We doen een bakje koffie en taart. En dan azen zo Famke hier komen te bordje, hè? Dat is toch duur. En wat gaan we dan aan? Knutselen of met de poppen of met de klaai of wist nog net? Een klein bosje. Met een klaaibordje. Nou, krijg je niet goed. Ja, dus wij zetten dit mooie knutselwerkje even zo aan, meidje. Dan gaan we even naar achteren. Ik heb net slim. Nee, mag ik even helpen? Dan gaan we naar achteren. Het is heel goed. Ja, wilde het zo goed meer? Nee. Shit, maar weer aan die naam opschrijven. En Sake is de voetballer. Die krijgt voetgear met Jelke. Wie zoon is mij. Ze moest naar Ameland. En we zijn een meidje er even een dijtje van. Maar Sake had vanmiddag een jiddiefeestje. En wie nog in die had een jiddiefeestje. Dus net in je belang eigenlijk op het eiland. Nou, ik zei dan vind ik het echt een heel gevleer. Maar dit lietse mosje. Dan blijven we lekker thuis. Dus we pielen hier lekker thuis wat om. Ik ga nog klusjes te doen. En die banken mooi in bordje. Zo hield het nog. Dus dat een beetje op de planning. Als dit is de eerste pak, het is dan op scrollen. Hey, als pas de eraan met me weer. Maar ik wil eerst even een beetje Kijk, eens een beetje kleuren. Ja, dat kan ik wel. Zullen we beter eerst en op dat schat? Nee. Oké, maar hier aan droeg. Wat droeg het erin? Oké. Nou, hier hè? Ja. Maar we gaan wat iets zetten, dan ik nog wel een kaartje. Maar shit. Zullen we wat iets zetten? Zal ik die helpen? Dan kun je toen eens scrollen en help ik die. Vast zien? Nee, zelf. Oh, wat scrolt erin? Voor. Siep. Van Siep. Oeh, dat lijkt denk ik wel op een S. Van Siep. Van. Heel klaar. Nou, heel mooi. Maar we maar naar achteren, denk ik. Was het op een fiets? Ja. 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 Oké. Ik zou zeggen, via het abonneren en te liken en ik neem je mute. Wel maar. Bye bye. Zie je sleepje op me houden? Echt weer? Petje! Hallo! Goedemorgen! Komt er door? Hey. Komt er door? Wat is Roppen? Roppen! Roppen! Pieps! Ja, we zijn geen super pieps, hè? Nakken. Gefeliciteerd. Ja. Fiets maar in het slee. Hey! In de slee. Kom er maar weer. Uit. Ja. En juist een dikke appeltje. Oh, het is kort. Van het ook maar eens gezien. Ja. Hey. Is het van Siep maken, hè? Snap je? Ja. We hebben het weer feest, dus we moeten echt een mooi kleurplaat maken, pieps. Ja. Oeh, hey. Zie? Oeh, hey, wat is het? Oeh, dat is het mooi. Het is eigenlijk een kaartje. Ik kan iepen. Iepen, weet Ja, je. kan ik iepen. Van Siep Pieps. Van Ilde. Van Ildo, ja. Wij dan. Piepen de piep, hoera, hè? Hey, hey, mooi hè? Oh, feest. Neem een appel. Lekker, man. Ach, hé, dan hebben we hier 2 babytjes. Hebben we hier 2 babytjes, jullie? Hallo. Ben je matties? Ah. Hallo. Hallo. Wat was die, hè? Dat is vast in de bol. Oh, nee. Oh, is hij ontvlogen? Hallo. Oh, heb je de wollen? Zeg hallo. Koekoek. Hé, meidje. Hé, meidje. Nou, Pieps had de beestjes al die dus bezig gedaan. De plannen zijn een beetje wijzigen, want Famke is mij al beetje bij mij. Maar nou jij ik van Beppe Klaasje dat Jara een volleybalwedstrijd hier.
Nou, en dat is hier in de water, dat is mooi dichtbij. Dus ik denk dat we daar krijgt even een krijgt een bejaardersje. Hoi mensen. Lukt het? Ja, daar gaat ze. Ja. Ik zie haar nog. Daar is ze. Hallo. Wat kies je snel, man? Wie zijn een blokje om best? Ja. Oei. Hier zie je hem de vorderingen in uw stuin, want het is natuurlijk wel best wel een chaos, maar er is echt wel actie. Hier hebben we het kennelbakken. Ze gaan hem al helemaal uitvlakken. Vorige week zou je al een poging doen, maar toen weer het zo wie het nog. Dus hier de hele trilplaat al in de groep, maar tja, ze gaat nou helemaal trillen en eigenlijk is het nou kleef van het beton. Je kan het beton erop, het hoenenhakje erop, de hekjes eromheen kennen, Jiske en Vetje. Kijk je mooi heen. En dan de volgende klus, ja liever. Hey, push! En dan de volgende klus is om die schutting weer te plaatsen. En dan de volgende klus is om die schutting mooi voor te werken. Want dat ligt het samen natuurlijk net mooi, maar die maakt je mooi met Hedra heet dat, zo'n mooi groeiplanten bij op. Dus stadion wordt het wel wat. En dan de volgende stap is alles uitvlakje en mooi yes hier erin en de trampoline plaatsen natuurlijk. Dus klusjes genoeg. Wat was toen al je mij gaan naar de sporthal? Dus je zit ook nog wel het waters goed in hier nou. Die tas als mij gewoon naar een zaakje voetbal. En zullen we zien wat hier al in zit? Ja. En we drinken maar, denk ik. Fles mij. Ja. Nou, tas vol met watergoed en knutselspul. Fles erin. Nemen we die mee? Dan geven we naar Jara. Ja. Volleyballen. Zo tillen? Die is wel zwier. Was die op weg, hè? Slag het dat? Ja. Nou, go. Kist haast in de tas, jong. Ja, we gaan op naar de bobslag, de sporthal, naar Jara haar volleybal. Ach ja, gaat hier nog wat gas erin? Dat kan toch niet? Oh jee. Oepsie de poepsie. Nou, we binnen bij de sporthal. Ze zijn zien hoe goed het Jara volleybalje kan. Oh, mijn krietjes, ja. Nou, dat wordt opschreven. Hier, ek. Ja. Oh, je krietjes. Hier, ek. Dat is leuk. Ach jeetje, al je krietjes. Kijk erop, men moet ik naar rennen. Daar. Ja. Daar. Ja. En daar. Nou, ik ben al. Hier ben de Je straks sluiten. Ja, ik wil even sluiten, ja. Nou, dat is wel een keer leuk hoor. Zit besneeuwd bij voetbal hier, maar nou een keer bij volleybal. Ik vind wel een keer leuk wat verandering van spijs, nou? Ja, kom maar naar binnen. Lois, is er ek. Hoe doet Jara het, Lois? Doet ze wel haar best? Laat het op. Ik laat je. Oh, doe les het op. Oh, dit is echt leuk. Ja. Maar en Jara is daar in het jachtblauw. Jara! Zit Jara hoor? Zit er. Zet hem op Jara, kom op Mercedes. Kom op, Jara! Oh wauw, wat was dat mooi maken. Mooie zinnen. Echt heel mooi. Ja, die van de zinnen hier. Wat mooi hè. Ja, hoe gaat het? Ja, goed. Hoeveel wedstrijd neem je nou hoor? En je maakt fjouwen toch? Ja. Leuk man. Zaken moest naar Amel, want ik denk dat maak maar een bedisje in. Ja, wat dichterbij. Leuk man. Ildo, mag ze wel loslaten joh? Ildo wil net meer loslaten. Maar ze zeggen, zet hem op Jara. Zet hem op Jara. Ja, hey, succes vooral je, hè? Zet hem op. Kom op, je kent hem. Doei doei. Doei. Nou, dat gaat Jara jongens. Kom op Jara. Jongens, toch is zo'n verjaardappel. Ik zit even zien hoe mijn orenvrouwje gaat. Hallo. Wat voorzichtig, hè? Ik vind het wel een beetje gevaarlijk, hè? Ja, dus goed zo, op de kant, heel goed. Zie maar meer eens even zien. Dat is wat beter dan bij die gevaarlijke trap. Maar eens even zien. 1, 2.
Oh, je zegt een keukentjesje. Hey, ja. Nou, dit is toch leuk. Ik heb mijn beter hier even watchen, net bij die trap. Dat vind ik mij een beetje gevaarlijk. Ja. Oh, die is weer leuk. Krijg wat. Ik zou zeggen, dat ik wat dichter bij jaren die komen kan. Ik heb het wat beter zien, hoor. Dus even zien. Dan krijgt u een pep talk en dan kun je eraan weer planga's zien, hoor. Het zit 4 fjouwen. We zijn het zit echt in zon en dat wordt lastig, maar waar weet. Jongetje zon 20. Kom op, Jara. Oké, ons laatste 24 seconden ben ingaan. Het zit 22, 28. Bal van de andere kant. ...23, 29. En het fiets zit erop. Ah, helaas. Maar een mooie pad. Even een handjescootje. Zei je ja, dat goed spelen, meid. Ja, mooi hè? Top, ja? Jammer dat we verlengen, maar die wilde die baas. Die wil ook wel. Hoe die man? Mij moest Leuk dat ik even een keer bij het volleyballen ben in plaats van altijd bij het voetballen. Dit is echt wel een keer leuk om even een keer wat oosters te zien. Oh, ben je gekleed, toch? Ja. Ah, mooi man. Mijn Famke wil nog even een bordje. Dat snap ik wel, je maar heel tijd wachten. Kom maar even een bordje. Van die? Dit is wel wat, best eigenlijk nog wat de liefst van Hilda. En toen links was zo'n aapje, zo'n, hoe heet zo'n beestje alweer, Jara? Die heel langzaam beweegt. Hoe heet dat hek alweer? Oh nee, nou nee, ben ook beweegt. Oh, een laaiaard. Oh, dat jet wel wat raar, dat bedoel ik dan. Topper! Ik ga je weten. Jij weet het goed? Nou, het heel uit al droog maken, denk ik. Maar hij komt. Ja. Ja. Wat is dit? En je kan zo'n heegloeken. Maar als de touw beetpakken, dan kun je samen heegloeken. Omheen, kom op. Doe kist het. Maar zelf weg staan. Ja, ja, dat dacht ik ook al. Hé, Wasje. Zeg dit. Hartstikke goed, meid? Ja. Wee! Wel beet houden, hè? Maar net vallen. Ik geef eens aan de hoes, jongens. Zo zei jij dat zaken won had of net? Wat zou er nog weer thuis komen van Ameloon? Wat denk je, zaken won had verlen? Wat denk je? Ik zeg net. Nee, ik zeg niks. Ik weet niet hoe het werkt. Wat er in een goal, denk ik. Oeh, daar zit er hier in. En dan? Komt hij er dan uit? Ik snap er niks van. Wie draai je aan die wel los? Dat is gewoon niet. Is dat? Draai je die aan en wel los. Maar nee, ho, hier komen we doen. Hé, wat verdikken! Boefjes. We zijn allemaal qua die 12, dat is grappig. Kom jullie! Man, je zussen weer. Kom maar. Zeg maar doei doei.
Ja, dat is zo leuk. Die twee kunnen echt heel goed vinden. Ja, al die benen eigenlijk wel. Dus dat is altijd wel heel mooi. Ze hebben wel wat heel vol onder qua neefjes en nichtjes. Oeps. Oh jee! Alle boltjes op een groen. Van me maar weer een op ziek. Met boltjes. Nou jongens, van de morgen hebben we feest van Siep. Hier doen we een mooie kleurplaat maken. En we gaan naar het volleybal in West van Jaren. Wel een keer leuk. Even een keer een orensport. Dus, nou, en de benen gaan we heel best van maken. En ja, ik loop ook nog even op ziek met mij een stuk als 20, 30 baltjes. Lekker? Ik zou zeggen, voest dit nou een leuke vlog? Oh, ik luister me. Ik hou die zak. Maar eerst, voest dit nou een leuke vlog? Abonneer je, zetten. Blauwtong, kom even. En via het net de chill te downloaden van die tablet of telefoon op. Nou ja. Mooi. Shitslag. Hey, hoi.